Goedemorgen, goedemorgen. Het is alweer de volgende dag. En ik dacht, het is vandaag... Oh, heel veel licht. Het is vandaag PUBG-dag op mijn stream. En zoals je ziet heb ik een PUBG-pak aan. Ik dacht, ik laat het even aan jullie zien. Dus de belichting is een beetje kut. Maar het staat Stay in, Frag out. En er zit een vlek van mijn tandpasta in. En er zat ook PUBG sokken bij. Met ook Stay in, Frag out. Staat er ook op. En dan nog een lekker broekje erbij. Dus dit is de outfit van de dag. Ik ben vanochtend bezig geweest met bestellingen uit de webshop. En ook kaartjes sturen naar iedereen waar ik mee samen heb gewerkt in 2020. Ik vind dat altijd wel netjes. Ze sturen heel vaak spullen naar je op, games en weet ik het wat. Dus ik vind het wel zo netjes om even een kerstkaartje te sturen voor bedanken van 2020. Ik weet dat het niet opweegt tegen wat hun mij allemaal sturen, maar weet niet. Voelt gewoon goed om gewoon één kaartje in ieder geval op te sturen van dat ik aan ze denk in deze dagen van dankbaarheid. Dus dat... En ik heb nog wat bestellingen lopen die vandaag verstuurd gaan worden. Dus iedereen wordt blij dadelijk. Nog voor de kerst heeft iedereen alles binnen. Er zijn ook nog kerstkaartjes. Dus mocht jij nog geen kerstkaartje besteld hebben. Of je wil er gewoon nog één. Dat mag ook. Dan kun je hem nu nog bestellen in op mattia.nl/winkel. Vind je alles. Van alles is nog op voorraad. Waar niet uitverkocht bij staat. Binnenkort updates jongens in de webshop. Maar... Zoals jullie zien in mijn vlogs heb ik vrij weinig tijd voor andere dingen dan streamen en bezig zijn. Ik weet niet, waar ben ik mee bezig? Ik weet het niet zo goed. Maar ik ga nu in ieder geval dit inpakken. Nou, de pakketjes zijn ingepakt en nu is het tijd om ze even te gaan bezorgen bij de Primera. En ik moet ook iets anders doen, maar dat ga ik jullie later vertellen. Oké, ik ben weer terug van de pakketjes bezorgen. En ik heb ook iets gedaan wat ik jullie zou vertellen. Ik sta nu in het thuiskantoortje van Nikki. En ik heb van de week, voordat de lockdown inging, al van die kratjes gehaald. Van die hele leuke kratjes. En ook allemaal snoep en chocolade bij. Voor kerstpakketjes van het team van Nikki. Maar nu zei Nikki, ja, maar ik wil niet alleen maar slechte dingen. Dus nou zit ik met al dat chocola en zo. Dus nu heb ik ook standaard dingen die in een kerstpakketje zitten. Zoals chips, winterglow thee, van die hap, hoe heette die dingen? Kaasstengels en zo. Maar ook chocolademelk van Tony Chocoloni daaronder. En kaneel Coca-Cola. En dat ga ik nu dus per dingetje inpakken. En Nikki heeft dan voor iedereen ook nog een boek wat bij diegene past. Het is een beetje een leerzaam boek. Ik hoop dat Nikki tevreden is hiermee. Kijk, ik zou persoonlijk... Ja, ik vind dit ook leuk, maar ik ben heel snoep en chocola. Dat wil iedereen toch? Het valt wel mee hoeveel ik gehaald heb. 5 dingen. Chocola. En dan nog de Tony Chocoloni chocolademelk. Dat vond ik ook wel toepasselijk. Goedemorgen. Het is 17 december en ik heb dit hele tof shirtje aangetrokken. Ik vond deze in een kistje en ik vind hem echt super leuk. Voor de mensen die deze game ook gespeeld hebben, comment nu even welke game het is. Dan ga ik het in 2 seconden ook laten zien voor de mensen die het echt helemaal niks zeggen, dit shirt. Het is, het staat op mijn achterkant. Ik weet niet of je het kan zien. In ieder geval H1Z1, King of the Hill. Ja, dit was echt zo'n leuk spel. Ik heb hier zoveel lol mee gehad in het verleden. Maar goed, het is een beetje te koud om in een t-shirt te lopen. Dus ik ga lekker deze kersttrui aandoen met Bambi's erop. En dan gaan we een wasje draaien en boodschappen doen. Ja, het leven is niet altijd leuke dingen doen in Vlogmas helaas. Ik begin bij de Sligro. Hier is het altijd lekker rustig. Dus dat vind ik altijd fijn. Vooral in deze coronatijden. Met kerstboodschap. En wij gaan een nachtje weg dit weekend. Dus ook daarvoor haal ik wat spullen vast hier. Leuk echt bij de Sligro.
Oké, ik ben weer thuis en ik heb besloten dat ik al mijn kerstboodschappen gewoon al gedaan heb. Dus dan hoef ik volgende week niet naar die drukke winkels als iedereen voor kerst inkopen en doen gaat. Dan ga ik gewoon alles invriezen en ja, wel even een hele hoop boodschappen, echt 3 zakken vol. Maar goed, dan kunnen we er tegenaan met kerst. Oké, het is nu een paar uurtjes later, maar ik ben niet zo heel lekker. Ja, dat heb je eens in de maand, hè, dat je niet lekker bent. En net werd aangebeld en er is een pakketje van Vertigo 6, dus die ga ik eens eventjes opmaken. Een kerstcadeautje voor jou en een dierbare. Oh, dat is super leuk. De Wonderboom. Ik heb de Wonderboom ooit ook al een keer gekregen. Het is echt een super fijne speaker. En er zitten dus 2 in. Dus ik kan er eentje openmaken en eentje weggeven. Hoe leuk! Ik weet niet zo goed wat ik net precies gevlogd heb. Ik heb in ieder geval 2 cadeautjes gekregen. Vet leuk. Eentje geef ik aan Nikki. Dus die is dan ook voor mij, want die blijft gewoon hier in huis uiteraard. Want Nikki wilde een speaker in zijn garage hebben als die aan het klussen is. En eentje lijkt mij wel een goed cadeau voor mijn ouders. Want die vroegen me laatst ook nog of ik een speaker had voor ze. Dus dat lijkt me een perfect kerstcadeautje. Ik heb net ook besloten dat ik even een paar dagen offline ga op Twitch. Ik merk gewoon dat ik echt helemaal niet fit ben en een beetje achter de feiten aanloop de hele tijd. Ja, 4 dagen niet streamen is echt niet bijzonder of zo. Ik bedoel, dat is een lang weekend. Ik ga natuurlijk dit weekend een nachtje weg met Nick en zijn partner in crime en zijn vriendin. En dat leek me wel eigenlijk, als ik gewoon nu voorneem, als ik nu tegen mezelf zeg, we gaan 4 dagen gewoon even offline, dan kan ik daar vrede mee nemen. Terwijl als ik denk, oh, ik moet nog streamen en zo, dan kan ik daar niet mee leven of zo. Dan zit ik de hele tijd van, oh, ik moet nog streamen. En dat levert mij in mijn hoofd heel veel stress op. Echt lang verhaal kort in ieder geval. Ik ga even een paar dagen niet streamen. Ik ga wel lekker vloggen en editen en wat er allemaal bij hoort. Maar voor het streamen ben ik dus even offline. Maandag weer online. Dus niet heel lang. En dan komen er ook allemaal leuke kerststreams. Natuurlijk heb ik vandaag al de boodschappen en zo voor kerst gedaan. Daar ben ik wel heel blij mee. Want dan hoef ik dat volgende week niet meer te doen. Verder had ik vandaag echt geen zin in iets. Of ja, geen zin is. Ik had wel overal zin in, maar de puff, de energie, de kracht er niet voor. Ik geef jullie 1 tip en dan snappen jullie wel waarom, denk ik. Nikki zei, ja, blijf lekker op de bank liggen, ga ik wel koken en zo. Maar ik dacht, hallo, doe eens even normaal, je kunt toch best koken. Dus ik ga gewoon een beginnetje maken aan het koken. En als ik weer... Ja, ik krijg altijd last van mijn rug in deze periode van de maand. En dan kan ik gewoon niet meer staan. En zitten is ook niet, dus dan kan ik eigenlijk alleen maar liggen. Dus ik hoop dat dat nu niet gebeurt. En dat ik dan gewoon even dit eten af kan maken. Oké, super lang verhaal. En misschien vond je het echt mega irritant. Sorry daarvoor. Maar ja. Het is natuurlijk ook gek als ik wel blijf vloggen. En alleen maar leuke dingen vlog. En terwijl ik doe letterlijk op het moment op de bank liggen. Boek lezen of tv kijken. En verder doe ik niks. Dus... Terwijl dat zie je natuurlijk niet, want dat vlog ik niet. Want dat is kei saai om te kijken. En dan denk je, maar je kan niet streamen. Maar wel, je vlogt wel. Maar ik vlog natuurlijk echt maar 10 minuten van mijn dag. Oké, jullie snappen waar het over gaat. Veel te lang verhaal. Tot zo. We hebben de lasagne af. Oh, ik vind hem er best goed uitzien. Het viel me mee hoeveel werk het was eigenlijk. Dus nu gaat hij in de oven. Nou ja, even appen hoe laat Nikki thuis is. Want als hij oven in gaat, is hij binnen een half uur klaar. Dus ziet er goed uit.